ligt er op jouw barbecue? Een lekker stukje vlees. Het liefst een speklapje. En dat speklapje, moet die lekker doorbakken zijn, hard of een beetje zacht? Ja, die moet echt doorbakken zijn. En dat liefst op een Weber barbecue. Beetje indirect en dan lekker laten knapper laten worden, zeg maar. Hoe vier jij die zomer nog meer? Nou, heel leuk, want we gaan natuurlijk de zomertour weer krijgen in Heerhugowaard. Dus die gaat op 29 juni weer plaatsvinden. En daar zijn jullie ook weer bij. Dus ja, dat vind ik wel een heel leuk begin van de zomer. Ja, want daar zit jij in de organisatie, hè? Ja, ik organiseer het samen met nog wel 3 mannen. Maar inderdaad, ik regel het wel. En wie gaan er dit jaar allemaal komen? Nou, in ieder geval, dat komt nu zeg maar bekend. Maar nou, toch wel de grootste trekker tot nu toe is Frans Bauer, die heeft toegezegd. En ja, verder Peter Beense, Mick Harren, Pierre van Dam en ja, nog veel meer feestartiesten. Nou ja, wij gaan eigenlijk altijd door ook met lokale artiesten, zeg maar nog. En dan hebben we ook nog een heel leuke afterparty daar. Dus ja, het is één groot feest daar. Ik heb begrepen dat die afterparty nog wel leuker is dan het hele feest overdag. Nou, dat zijn jouw woorden. Maar het is inderdaad wel heel gezellig, ja.